Het creëren van afstand tussen ons en onze rijkdom. Het is moeilijk voor een rijke man om het koninkrijk der hemelen binnen te gaan, Mattheüs 19 vers 23. Shalom, geliefde vrienden van de Heer Jezus Christus. De context van de lezing van vandaag is het verhaal van de rijke jongeling, dat op scherpe wijze de waarheid illustreert in de woorden van de Heer Jezus: je kunt niet God dienen en het geld, Mattheüs 6 vers 24. Dit geldt natuurlijk ook voor ons allemaal als volgelingen van Christus, vandaag en op elk moment. Wat is de applicatie? Laten we een grote afstand creëren tussen ons en onze bezittingen. Ik ben er zeker van dat ons op deze manier veel verdriet bespaard zal blijven. Als wij niet in Christus geloven, laten we dan niet dezelfde fout maken als de rijke jongeling. Het zal ons onze ziel kosten. Ik nodig de Heer Christian Suharto van Battera Rayawali Nusantara, Baranes, uit om de lofzang op de prachtige familie van de oude, Kiesje, Battera Kasi te vergezellen en de volgende lofzang te zingen, niet met sterfelijke dingen, jij hebt voor mijn zonde betaald, met kostbaar bloed, geen vlekje of foutje, niet met goud en zilver, jij hebt mij verlost, met alle liefde, en uw offer. Ik ben gestorven en vertrokken, mijn oude manier van leven, het is allemaal tevergeefs. En het betekent niets meer, ik heb dit leven op pauze gezet, op uw altaar, Heer, wees voor mij als wat jij wilt. Een diepe gehechtheid aan bezittingen is zeer gevaarlijk voor ons spirituele leven. Een ongezonde gehechtheid aan materiële dingen kan een gelovige ervan weerhouden hem te volgen. Er zijn mensen die domme risico's hebben genomen door hun bezittingen vast te houden. Hoe? Ze kozen ervoor om te sterven door het brandende huis binnen te stormen waar hun spullen lagen, of ze werden gedood door een gevecht met de overvallers die vuurwapens bij zich hadden en hun spullen meenamen. Ze lijken te denken dat het leven zinloos is zonder materiële bezittingen. Ondertussen zijn er anderen die wanhopig worden en zelfs zelfmoord plegen als hun bezittingen verloren gaan. De vraag is, hoe zit het met ons, als volgelingen van Christus? Amen. Inspiratie voor vandaag: het is beter om rijk te zijn in God dan rijk te zijn in bezittingen. Rasa gelisah di hatimu,